me. Help me. Nigga. Damn! Wake up like what time it is. I gotta get a move on. I'm on the road so much I'm down to sleeping with my shoes on. Welkom terug op mijn YouTube channel. Maak je komt te like en subscribe en zet aan de notificaties voor nog video's. Ja, ik weet van jullie. Nou, eens kijken weer even. Nog een reaction. KG. Dank je ma. Ik vind het bij Fikey Bobbelit. We praten Culture Gang. Dank je ma. Culture Gang, dank je ma. Als we praten die man. Puta, bye bye. Bye puta, masuk puta alsjeblieft. Hoe gaan we puta? Hij was aan like heel dag op mijn mind. Praten wat het zijn, like iemand zo kan zo bouwen. Hoe kijken ze alleen, like onafhankelijk samen in mijn gewissen. Ik zal liever bijkijken, hij deed mijn dragmissens. Like was het die van mijn ma, niet eens ik zat. Dank je mijn ma, ik was die aan elkaar. Dank je mijn ma, ik heb nog eens foto's gezien, die van mijn pa. Soms wil ik backspin, soms aan mijn ma. Soms gaat ik zo's doen, like En man zei nog eens foto's van zijn pa gezien. Ja, zo, dat is debay. Maar bij wanneer. Bij mijn familie is zo. Maar die kunnen dat gehoord wordt. Met een maas, insecure met mijn stoel, het voel en hij is zo met mijn maas. Ik kan niet gewoon nog once, like die dingen aan mijn ex. Bij bobbeltje wat ik wil win. Like bobbeltje voel kan niet win. Mijn ma is die een wat mijn kinders aan boer aan een fake beroezen wat zo om mijn kolam. Wat zo om mijn kolam. Ja. Hij broezen. Hij mannen ken niet van jou niet. Zo ma van jou ken niet. En zo wat zei van zijn ex. Jouw ex ken niet van jou regie. En die vrouw, die meisje wat zegt van ken niet van jou regie. Jouw ma kent jou recht. Dank je mijn ma. Moe van die honden wat op het kon spin. Wat zo op het kon dansen. Ik heb meer like die fake beroezen wat zo om mij kon hangen. Like om mij kon skarrel. Alle weten like iets gaat hulle vangen in een cloud. En het zal liever aan, like hoe kan ik spin met die beroezen en lam in die mannen. Het voel ik bloe aan mijn ma. Soms ik mijn ma. Hij houdt me op staan. Ik ken niet mijn ma. Spannend big blij op mijn ma. Weet ik hou hoe die ma. Ripping up bij Mike. Ripping up bij James van maak ik iets aan mijn ma. Feeling kan niet fight. Ik ben je zie mij gelijk voor die bitch. Nooit is alleen jij en ik moet me. Die dingen zijn weer klaar, nee. Die dingen zijn weer klaar. Hoe maakt die mannen zulke goeie songs, nou, jezus. Dank je mijn ma. Dank je mijn ma. Dank je mijn ma. Nou is het net mijn ma. Nou is het net mijn ma. Als die voor zero dien was ik zat. Dank je mijn ma. Wanneer ik val en feest ze mij af. Dank je mijn ma. Kom in dat ding zo. Ik denk dat het al langer is. Maar wat waarom? Dank je mijn ma. Maar het amper vaders day. En dan zei dank je mijn pa. Maar misschien was het een paar jaar niet. Maar ja, ga volgen op mij op TikTok, op Instagram, Facebook of iets. Ik heb de page ook gemaakt, follow haar. Maar ja, zie wat jullie denken in de comments. Maak ze om te liken, subscribe, zet aan en notificaties voor nog video's. En ik zie jullie weer. Help me. Help me. Nigga.